Limburg is in transitie en die veranderingen zijn voelbaar in de regio. Duurzame ideeën op sociaal, economisch en energiegebied voor een betere leefomgeving. Bedacht en uitgevoerd door slimme burgers. Welkom bij een nieuwe aflevering van de Slimburger. In mijn hand de kunrader steen. En hoe kan deze nou identiteit geven aan een regio als Parkstad? Dat vroegen zich een aantal ondernemers ook af. Die werken hiermee, hebben zich verenigd in een coöperatie onder de naam Het Land van Kalk. Een kalkzandsteen. Ja, een kalksedimentiegesteente, kunradersteen. Ja, anders dan de mergelsteen. Ja, stukken harder. Harder, ja? Harder, ja. Ja, die hier. Oh ja, maar je voelt het ook. Ja. Maar je pakt de hamer meteen erbij. Je hoort het ook. Dat is niks. Nee. Krampen. Kunradersteen is stenen voor stoere mannen. Maar ik stel voor dat we de helm opzetten en de groef ingaan. Hij neemt het ook meteen over, maar dat is echt wel. Waar gaan we naartoe? Ik zeg niks meer. We gaan de groef in. We gaan naar het dieptepunt van de gemeente Voerendaal. Onderwaarts, bovenwaarts, waar gaan we? Dagbouw. Dagbouw. Dus we gaan niet ondergronds. We doen de steen aan de blote lucht delven, vandaar dagbouw. Okay, en hoe groot is de groeve? Net geen hectare. We zijn eigenlijk de kleinste actieve groeven in Nederland, maar daarnaast zijn we ook de enigste kunradersteengroef in Nederland. Enig is altijd goed, Bas. Ja. Start maar op. Ja. Gewoon doen. Wat gewoon doen? Wil je dat ik echt hier dat ik ga rijden? Ja, en dan trek ze er rechteraan en dan trek ze nu een stuk af. Hier mag je delven. Ja, klopt. Maar heeft een tijdje geduurd. Ja, we zijn ongeveer zo'n 4,5 jaar bezig geweest om de benodigde vergunningen rond te krijgen. En de reden waarom we eigenlijk wilden gaan delven is om ook de restauratiewereld van voldoende kunradersteen te blijven voorzien. En alles, dit gebeurt allemaal hier. Ja. Was hier graaf je? Hoe diep mag je graven? Ja, we mogen zo'n 17 meter gemiddeld diep graven. En dan haal je de kunradersteen uit. Ja. En wat kunnen we er allemaal mee doen? Dat vind ik echt super interessant. Ja. Want ik ken hem van vroeger. Ja. Hè? De huizen werden daarmee gebouwd. Nog steeds? Correct. De kunradersteen kan als breukruw als bouwsteen worden gebruikt, maar ook als landschapsinrichting. En de steen kan ook nog verder als bijzonder element in bijvoorbeeld gevels worden vermarkt. En de kalkgrond die we delven, die wordt voor de bekalkingsindustrie gebruikt. En jullie doen nog veel meer met die kalksteen. Ja, de zaagresten van de zagerij, die doen we breken en zeven. En we zijn op zoek naar, of we zijn bezig met daar nog innovatieve toepassingen voor te bedenken. We kunnen het product al vermarkten als split, maar we zijn eigenlijk nog meer op zoek hoe we het toch nog duurzamer kunnen vermarkten. Mark, het Land van Kalk? Land van Kalk. Bovenop die plateaus, plateau van Uwixberg, plateau van Bocholt, de oudste plateaus van Nederland. Miljoenen jaren geleden wordt dat land vanuit de Ardennen omhoog getrokken en steken deze twee plateaus als eerste de neus boven water. Dat is het oerland van kalk, plateaus van kunradersteen en harde kalksteen. En op die plateaus zijn al een aantal ondernemers al jarenlang prachtig bezig. Maar het is een gebied wat eigenlijk relatief onbekend is. Die plateaus zijn vooral open, leeg, maar er zitten een paar pareltjes in. En met die pareltjes willen wij aan de slag. Ga je verbinden. Die willen wij verbinden. Hoe gaan we dat doen? En stel je nu eens voor dat hier in die wei waar we staan, dat hier dadelijk een prachtig wandelpad of een fietspad staat, gemaakt van die kalk. Die we gaan gebruiken om op een hele natuurlijke manier door dat gebied te gaan flaneren. Hoe mooi zou het kunnen zijn als jij als toerist dus een aantal dagen heel dicht in die natuur kunt verblijven. Nou, dat kunnen wij door pop-up hotels te creëren. Dat is eigenlijk hotelkamers die wij per seizoen op hele mooie plekjes in het gebied neerzetten. En jou daar de kans geven om 's morgens wakker te worden. En je doet je deurtje open en dan staat een koeienkont voor je raam. Geweldig toch? Je hebt een vergunning voor een bepaalde periode. Op een gegeven moment houdt het op hè, met de groeven. En dan? Ja, dan blijft het een open groeven en in die groeven kunnen we landschapslessen gaan exporteren. Kom ik hier uit? Moet ik lopen terug nu of niet? Hij is zo wel, hè? Jij bent echt een lekkere, jij. Dit was de groeve. Zometeen laat ik u zien wat je nog veel meer kan doen met de kunradersteen op een andere locatie.
In elke aflevering van de Slimburger gaan we het hebben over duurzaam bouwen. We bezoeken de ene keer een woning waar nog veel aan moet gebeuren en de andere keer een woning die duurzaam gebouwd of verbouwd is. Zo ook vandaag in Hoogveld, dat ligt in Heerlen. En dat doen we samen met onze vaste duurzaamheidsspecialist Michiel Ritsen. Michiel, we staan voor een duurzame woning. Kun je een aantal punten opnoemen wat dit nou zo speciaal maakt, zo duurzaam maakt? Ja, zeker. Kijk, het eerste wat je natuurlijk ziet bij deze woning is dat de zonnepanelen hier aan de buitenkant aan die gevel zijn opgehangen. Die zonnepanelen die leveren niet alleen energie op, elektriciteit, maar ze zorgen hier ook heel mooi voor een stukje beschaduwing in de woonruimte zelf. Follow the sun. Ik zie hout, heel veel hout. Ja, klopt. Wat ook bijzonder aan deze woning is dat die volledig in houtskeletbouw is gerealiseerd. Een woning zoals deze in houtskeletbouw kun je een veel hogere maat van isolatie realiseren. Je moet je voorstellen, die wanden van deze woning die zijn 35 centimeter dik. En dat parket van 35 centimeter is bijna volledig isolatiemateriaal. Terwijl als je dat vergelijkt met een woning die gangbaar is in Nederland, van metselwerk heb je 10 centimeter metselwerk aan de buitenkant, 10 centimeter metselwerk aan de binnenkant. En dan ben je maar 15 of 12. En dan hou je dus maar ongeveer 14 centimeter over voor je luchtspouw en je isolatie. Michiel, gaat dit niet rotten? Nee, hout in deze opstelling gaat niet rotten. Het is gewoon heel erg belangrijk dat dat hout goed ventileert. Dus in de detaillering bij dit huis is erop gelet dat er dus achter de houten constructie genoeg luchtbeweging is, zodat het genoeg ademt, zodat al het vocht afgevoerd kan worden. P, je woont samen met je vrouw Marion in dit huis. Een aantal jaar geleden besloten om duurzaam te bouwen. Waarom? Ons is eigenlijk de vraag wel of niet duurzaam nooit aan de orde geweest. Omdat wij al eerder een duurzame woning gebouwd hadden vanuit het principe het heeft met idealisme te maken. We willen laten zien dat je ook op kleinschalig niveau toch een signaal kunt afgeven zonder dat dat ten koste gaat ook van het woongenot. Plus, zeker tegenwoordig, als je het slim aanpakt, je ook nog goedkoper uit bent. Deze woning die wordt verwarmd door dit apparaat. Dat is een water-warmtepomp. Die haalt uit de buitenlucht de warmte. Die warmte slaat hij op in dit grote buffervat, zodat de bewoners kunnen douchen, warm water kunnen gebruiken. En dit buffervat is aangesloten op het vloerverwarmingssysteem. Volledig elektrisch, dus geen gasaansluiting meer. En die elektriciteit die wordt onder andere geleverd door de zonnepanelen. En de zonnepanelen zitten aangesloten op deze inverter, een omvormer die van de gelijkspanning van de zonnepanelen wisselspanning maakt die je nodig hebt in je huis. Al die technische zaken zijn wel zaken die je sowieso moet hebben. Je moet een verwarmingsketel hebben, je moet een warmwatervoorziening hebben. Maar als je dan kijkt wat je gaat terugverdienen door minder vastrecht, minder voorschot zeg maar, op je energielasten te betalen. Ja, en als je dat terugrekent naar wat je dan extra kunt besteden, ja, dan is zo'n warmtepomp en al die andere dingen zijn dan wel gauw eruit. Wat je hier ervaart is dat ontwerp gebaseerd is op zonlicht en daglicht. Er is ook geen lamp aan hier. En dat is natuurlijk toch ook weer een stukje duurzaamheid, want het is gewoon elektriciteitsbesparing. Zelfs niet in de badkamer. Zelfs niet in de badkamer, klopt. En ook tussen de gang en de woonkamer zit een glazen deur, zodat je overal of op zoveel mogelijk plekken dus gebruik maakt van daglicht in plaats van kunstlicht. Was ik net nog in de kalksteengroeve die daar ligt, sta ik nu letterlijk op een Romeinse weg die aangelegd wordt als onderdeel van een Romeinse tuin, hierin klimmen. En deze ondernemer doet mee aan het project van het Land van Kalk. Jasper, Romeinse tuin, wat heeft het te maken met de Kunradersteen? Ja, eigenlijk alles, want in de Romeinse tijd werden lokale materialen gebruikt. En hier was dat dus Kunradersteen. Dus om een weg aan te leggen, een pad, een muur te bouwen, alles was Kunradersteen.
Waarom überhaupt een Romeinse tuin? Dat vind ik wel interessant. Nou, we hebben hier dat landgoed liggen van Villa de Proosdij. Ja? En wij wilden dat landgoed buiten, dat als trouwlocatie bijvoorbeeld gebruikt wordt, wilden we dat een extra diepgang geven. En toen kwamen we erachter dat hier Romeinse resten in de tuin zaten. En van daaruit is toen het idee gekomen, als we dat nou kunnen reconstrueren, als we dat kunnen terugbrengen, dan brengen we een keer unieke geschiedenis weer tot leven. Maak je het zichtbaar. Ja. Vandaar die weg, vandaar die tuinen, Ja. vandaar die Kunradersteen. Op verschillende manieren, dat hebben we net afgeleverd. Ja. Of hebben ze laten afleveren. Maar daar zie ik een hele grote. Die komen uit de opgravingen van het centrum van Voerendaal. Daar komt een nieuw winkelcentrum en daar vond men historische fundamenten. En dan hebben we gezegd, nou, als we die steen hier kunnen hergebruiken, dan heeft zo'n historisch bouwmateriaal weer een nieuwe plek in die historische tuin. Dus we willen die Kunradersteen, als we een aantal jaren verder zijn, hier verderop bovenop de berg staat nu zijn eerste ontvangstmuurtje met het mooie nieuwe logo van het Landverkalk in Kortenstaal. Dit materiaal moet dadelijk overal zichtbaar worden. In wandelpaden, in muurtjes langs wegen, in gebouwen, noem het maar op. Zodat eigenlijk als je door dat gebied rijdt je vanzelf snapt dat je op zo'n oerplateau van kalk staat. En mooi om te zien hoe men op verschillende manieren met die kalksteen omgaat. De ene ondernemer in Klimmen maakt het Romeinse verleden zichtbaar met zijn tuinen. Deze ondernemer in Ubersberg gebruikt de bodem voor mooie wijnen te maken. En dat allemaal met die kalksteen die het verleden met het heden verbindt. Dit was de Slimburger. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.